staan. Ja, vind je het gek? Wat moesten ze bij je jatten? Je spinnenwiel, doe even normaal, man. Stel, morgen landt hier in Nederland een ufo. De gemiddelde reactie van de Nederlander zou zijn... Godverdomme, hele weg afgesloten. Kankeraliens, ik weet het zeker. Dan denk ik toch dat ik de wereld aan het helpen ben. En dan gaan we er alsnog aan, maar net iets vriendelijker.